Welkom bij De Magische Klok, de YouTube-serie waarin je alles te weten komt over de geschiedenis van de Efteling. In deze speciale jubileumaflevering blikken we terug op de afgelopen 70 sprookjesachtige jaren. Aan de wieg van de Efteling staat Stichting Natuurpark de Efteling, die in 1950 werd opgericht. De stichting is tot op de dag van vandaag nog steeds de enige aandeelhouder van de Efteling en heeft als doel het verschaffen en in stand houden van voorzieningen op het gebied van recreatie en ontspanning en het bevorderen van toerisme. In 1952 werken Reinier van der Heijden, burgemeester van Loon op Zand, Anton Pieck, tekenaar, en Peter Reinders, fotograaf, aan een sprookjesbos. Bij de opening op 31 mei 1952 komen de eerste 10 sprookjes tot leven. Het kasteel van Doornroosje, de 6 dienaren, het paddenstoelendorp, de sprekende papegaai, Sneeuwwitje, de Chinese nachtegaal, de put van vrouw Holle, Kleine Boodschap, de kikkerkoning en de magische klok. In 1953 verrijst het statige café-restaurant aan de Siervijver. Vooral de uitgebreide Brabantse koffietafel valt goed in de smaak. In hetzelfde jaar opent ook het openluchtzwembad. Voor de Kaatsheuvelse jeugd dé plek voor hun zwemlessen. Met een los entreekaartje kun je er ook een frisse duik nemen tijdens je dagje Efteling. Voor de dames zijn in de beginjaren een badmuts en eendelig badpak verplicht. Dit zwembad blijft open tot 1989. Nu vind je er de Vliegende Hollander. In 1954 kun je rondrijden op het parcours van het nieuwe kinderspoor in een van de traptreintjes. In 2000 krijgt het traject een nieuwe locatie aan de Gondoletta-vijver. 2 jaar later wordt de stoomcarousel in gebruik genomen. Na ruim 60 jaar rondgereisd te hebben, vindt deze carousel een definitieve overdekte plek in het hart van de Efteling. In 1958 kun je voor het eerst een vliegend tapijt bewonderen in het Sprookjesbos. Het is het vervoermiddel van de Vakier die met zijn magische fluitspel de rode en gele tulpen laat bloeien. Een jaar later verschijnt Hollebolle Gijs ten tonele. Zijn onstilbare trek zorgt direct voor minder rommel en papiertjes op de paden. Door de jaren heen helpen de vele familieleden van Gijs mee het park schoon te houden. Papier, bier. Wie natuurlijk niet mag ontbreken in het Sprookjesbos is Roodkapje. Zij verschijnt al bescheiden in 1953 en vanaf 1960 kun je ook binnenkijken in het huisje van grootmoeder. In 2016 krijgt het huisje een opknapbeurt, waardoor het weer vele jaren mee kan. En soms dwaalt Roodkapje van het pad en kom je haar tegen. In het Carouselpaleis kun je vanaf 1966 ook het waterorgel bezoeken. Tot 2010 kun je daar even relaxen op een van de banken en genieten van een sfeervolle licht- en watershow met muziek. Ook opent dan een sprookje van de hand van koningin Fabiola van België, de Indische waterlelies. In een grot ontdek je 7 waterlelies. In maanlichte nachten verschijnt een heks. Alleen dan openen de lelies en dansen de elfjes op de muziek van een kikkerorkest en een ganzenkoor. In 1969 wordt een echte stoomtrein toegevoegd aan het park. De trein met locomotief Aagje rijdt over het spoor dat langs de parkrand loopt. Later komen er meer locomotieven bij. In 1974 opent het grote treinstation op de Sint-Nicolaasplaats. Meer treinen vind je vanaf 1971 in de miniatuurwereld Diorama. Het tientallen meters lange decor omvat maar liefst 7 treinbanen, een kabelbaan en een radarboot. Het huisje van het sprookje De Wolf en de 7 Geitjes opent in juli 1973. De slaapkamer wordt een jaar later toegevoegd. Bij de speeldoosmuziek hoor je mekkerende geitjes van 2 weken oud. Het geluid is opgenomen in de oude manege van de Efteling. Het in 1951 geopende theehuis heropent in 1975 de deuren als restaurant Het Witte Paard. In de jaren daarna groeit Het Witte Paard mee met de tijd. Ontwerper Sander de Bruin laat zich inspireren door de sfeer van de gangen in het Carouselpaleis en die van de etablissementen van de vorige eeuw. Een attractie zo groot als het Spookslot was nog niet eerder gebouwd in de Efteling. Het vervallen kasteel wordt opgetrokken uit 400.000 stenen en 800 kubieke meter beton. Ontwerper Ton van de Ven levert hiermee zijn eerste grote project af. Na dwalingen door duistere gangen en zalen kom je terecht in de griezelige hoofdshow. Daar zie je muren en grafzerken bewegen, geesten voorbij trekken en monniken langszweven op de muziek van Danse Macabre.
Na 44 jaar sluit het Spookslot in 2022 voor goed de poorten na een Efteling-waardig afscheid. 4 keer over de kop in de Python. De komst van deze achtbaan is een belangrijke koersverandering. De sprookjes blijven, maar de jeugd kan zich nu ook uitleven in meer uitdagende attracties. Om de volgende generatie dezelfde ervaring te bieden, wordt de stalen baan van de Python helemaal vernieuwd in 2017. Wie even op adem wil komen, stapt in een van de 40 gondoletta-bootjes voor een vaartocht langs prachtig aangelegd natuurschoon. Vanaf 2015 duikt er een reuzenvis op langs het traject. In 1982 kun je aan boord van Schipschommel de Halve Maan. En een jaar later komt de Piranha. In deze wildwaterbaan maak je een woeste boottocht door het Inca-rijk. De stroomversnelling bepaalt jouw route. In 1984 gaan we de wereld rond in Carnaval Festival. Een vrolijke rit met een deuntje dat nog dagen in je hoofd zit. Jokie en Jet zie je niet alleen binnen, maar ook buiten op het Carnaval Festivalplein of in het theater bij jou in de buurt. Ook nieuw in 84 zijn de oldtimers op de Oude Tufferbaan, waar zelfs echte rijbewijzen worden uitgegeven. De baan krijgt in 2019 een make-over met nieuwe voertuigen en effecten. Daartegenover opent Polka Marina, waarbij 23 koggen rond een 8 meter lange walvis varen. Polka Marina meert af in 2020. Wel 5 jaar lang bedenkt, ontwikkelt en bouwt de Efteling aan de nieuwe overdekte attractie Fata Morgana. In 1986 vaart de eerste boot door de verboden stad. Alle 130 mensen en dieren worden aangedreven door een zelfontwikkelde techniek. In de zomer van 2022 waagt de reusachtige schatbewaarder Djinn zich voor het eerst naar buiten. Op weg naar de Efteling zie je de pagode al van verre. Vanuit deze Thaise tempel geniet je op 45 meter hoogte van een fenomenaal uitzicht over de Efteling en ver daarbuiten. Bij helder weer zijn zelfs Breda en Tilburg te zien. In het Noorderpark verschijnen de kleurige kookpotten van Monsieur Cannibal. Vanaf 2002 zit je tijdens een ritje lekker droog onder de rieten kap. In 2021 stap je hier in de draaiende handelsschuitjes van Sirocco. In het Lavelaar maak je kennis met het verhaal en de leefgewoontes van het volk van Laaf. Ontdek je het Lavelaar liever van bovenaf? Maak dan een ritje in een van de slakken van de monorail. In de nieuwe attractie van 1993 droom je met je ogen open. Je maakt een betoverende zweefvlucht door het Kastelenrijk, het Wonderwoud, de Elfentuin, de Hemelburgten en het Sompenwoud. Droomvlucht is een warm en weldadig bad, vol romantiek en lieflijkheid. In Villa Volta ontmoet je Hugo van den Loonse Duinen. Hij vertelt het verhaal van zijn vervloeking, waardoor hij nooit rust of vrede vindt. Voor Villa Volta wordt een schommelende bank ontworpen die kan kantelen in een hoek van 30 graden. Daaromheen komt een cilinder die in zijn geheel kan ronddraaien. Hierdoor zet deze attractie je zintuigen op het verkeerde been. Dames en heren, let u op. De deuren openen in uw richting. In 1998 wordt de eerste overdekte achtbaan geopend. Vogelrok. Net als Sinbad de Zeeman beleef je in de klauwen van de enorme roofvogel een huiveringwekkende vlucht door het duister. In het Sprookjesbos ontmoet je de Reus en Klein Duimpje. En Repelsteeltje. Het jaar daarop openen zelfs 3 nieuwe nederzettingen. Herberg de Esteling met het sprookje Tafeltje Dekje. Het kasteel van de stiefmoeder van Sneeuwwitje. Sneeuwwitje is dood! Hoor je me? Ze is dood! En de nieuwe versie van het sprookje De Chinese Nachtegaal. Dit keer in een echt paleis. 2001 is het jaar van Rapunzel. Zij hangt haar lange goudblonde vlecht uit het raampje van de 10 meter hoge toren in het Sprookjesbos. In Pandadroom maak je een ontdekkingsreis door de schitterende natuur van Moeder Aarde en haar bewoners. Vanaf 2019 gaat de attractie verder als Fabula. Ook het imposante Efteling Theater haalt het doek op voor vele theaterproducties. Sinds de Winter Efteling van 2004-2005 verwarmt het meisje met de zwavelstokjes de harten van de bezoekers. Het is de kracht van de liefde die altijd wint. De put waarin haar sprookje te zien is, staat al sinds 1952 in de Efteling.
In 2006 besluit vrouw Holle zelf een kijkje te komen nemen. Als je haar roept, laat ze het sneeuwen. In 2022 wordt het huisje van vrouw Holle helemaal opnieuw opgebouwd. Zal ik het laten sneeuwen? Nieuw in 2007. De legende van het vervloekte spookschip De Vliegende Hollander. Na een wandeling door het huis van kapitein Willem van der Decken begin je aan een onvoorspelbare vaartocht door het donker en beleef je een spectaculaire buitenachtbaan met tot slot een spetterende splash. Het jaar daarop opent een nieuw horecapunt bij het kinderspoor, de Vlierenfluiter. In 2009 neemt Assepoester haar intrek in het landhuis vlak achter het Herautenplein. Ook kun je haar buiten het Sprookjesbos tegenkomen. Op 1 april 2010 markeert de eeuwig schrijvende Penneveer het moment waarop je voortaan elke dag naar de Efteling kunt. Wij leven hier in het Sprookjesbos meestal lang en gelukkig. Maar er was eens een dag dat dat anders was. Zo begint elk verhaaltje van de Sprookjesboom. Hij vertelt over de avonturen van de Sprookjesbosbewoners. Zijn verhalen zijn ook populair buiten het Sprookjesbos. Dat jaar opent ook de vervanger van de houten rollercoaster Pegasus. De eveneens houten racerachtbaan Joris en de Draak. Hierin strijden de treinen water en vuur tegen elkaar en tegen de draak. In 2011 doemt de magische stad Ravelijn op. Gevels, winkels en woningen omsluiten een openluchtarena waarin je meemaakt hoe 5 kinderen uitgroeien tot ruiters te paard. Kunnen zij graaf Olaf Grafhart en zijn 5-koppig monster Draconicon verslaan? Het 60-jarig bestaan van de Efteling in 2012 wordt gevierd met de fonteinenshow Aquanura. Op de voormalige roeivijver sprankelt een sierlijke symfonie van muziek, licht en dansend water. Bij de start van de 14e Winter Efteling kleedt iedereen zich warm aan. Behalve de hoofdpersoon van het nieuwste sprookje. De nieuwe kleren van de keizer. Hij heeft helemaal niets aan. Rijksmijn Baron 1898 vereist. Waarin echte durvals kennis maken met de hebzuchtige mijnbaron Gustave Hoogmoed en de legende van de Witte Wieven. Op jacht naar het goud stort je in deze divecoaster met 90 km per uur 37,5 meter omlaag. U zijt gewaarschuwd. Kapitein Gijs neemt zijn kanon mee naar Ruigrijk. En we nemen afscheid van Horecapunt in de Noordpool. Op deze plek kun je nu Pinocchio ontdekken. Een sprookje in 3 delen. De werkplaats van Geppetto, de verstopplekken van Vos en Kat en de haven met een monstervis. Tot 1999 is het midden van het park een open veld. Daarna ontstaat de Brink met een fontein en later pannenkoekenrestaurant Polles Keuken. Voor deze eetgelegenheid wordt een muzikale kookstoof ontworpen die de gasten vermaakt. Op 1 juli 2017 opent Symbolica aan de rand van de Brink. Pardoes neemt je mee voor een tocht door het Paleis der Fantasie in de Schatten, Helden of Muziektour. Pardoes en Pardijn begeven zich ook regelmatig buiten de paleismuren. Dit jaar wordt ook het nieuwe vakantiepark Efteling Loonse Land geopend. Eerder kon je al logeren in Bosrijk en wegdromen in het Efteling Hotel. De voorloper van alle verblijfsaccommodaties was bungalowpark Het Kraanven, dat tussen 1960 en 1985 gasten ontvangt. Het 30ste sprookje in het Sprookjesbos wordt onthuld op een plek die eerder niet toegankelijk is. Waar in de vorige eeuw de stoomtreinremise is gevestigd, zwemmen nu de 6 zwanen. Een sprookje van de gebroeders Grimm over Elisa en haar 6 in zwanen veranderde broers. Mooie Bob, je bracht ons zonneschijn. Op de plek van de bobsleebaan nemen Max en Moritz je nu mee in een doldwaze rit vol streken. In de wachtrij en onderweg halen de jongens verschillende fratsen uit. Op 31 mei 2021, de 69ste verjaardag van de Efteling, opent Speelbos Nest. Een bijzondere plek waar kinderen met en zonder beperking samen kunnen spelen. In 2022 bestaat de Efteling 70 jaar. Elke dag om 4 uur is er een 4-moment in het park en op de speelweide betreed je het pop-up sprookje Efteling Wonderland, waar je onderdeel wordt van het verjaardagstheefeestje van de gekke hoedemaker en de Maartse haas.
Want de Efteling is dan wel jarig, maar zonder haar trouwe gasten was de Efteling nooit zo oud geworden. En weer gaat het verhaal van de Efteling verder. Want je raakt er nooit en nooit uitgekeken.